is de dokter, het is de dokter! Dr. Dudley, ik ben bang dat er een slimmingel op dak is. Dus had ik wat scherps of zo, Nijls Kirke. Die doos van die twee beest worden hier vast liters van papier, maar dit ding ligt het wel voor stier. Het is nog eens een leuk plakje wijzen voor die je wel, hè? Kutpoeder! Nou nee, had je nog nooit katten voor eten? Ik heb hier vingers gemaakt, hallo! Jik, jik, jik! Oh jee. Dat kan niet, maar dat zeggen in het zeer. Schatten! Oh, mijn god. Oh, de zieke stukje. Oh, liet het los, je bloed. Oh, ja, ligt er. Nee. Christy wil graag dat ik nou een leuk verhaaltje harkje. Lenny wil misschien al naar boeken trekken. Je moet proberen eens auto in. Misschien stond mij ervan dat ik wat te verbergen had. Misschien bestond er degene die wat te verbergen had. Ja, toch als het hem helpen met zijn contracten. Hallo, Glenn. Hallo, sis, is je al honger? Dat weet ik niet. Waar wist u uit je kwam? Nou, Lenny en Ken en de butler en Miley. Miley en de butler? Dit Ken en ik ben even met elkaar praten, dan stoot ik mijn harkje naast. En omdat ik mij nogal eens wat onzeker en dom viel, dacht ik dat ze bezocht Glenn te versieren. Ze plakten aan elkaar en doen ze together als behang wat krekt in een lim ziet. Goed, wij gaan. Denken! Drinken! Wat is het? Mijn erenplak. Ik heb mijn jaren. Ligt je het busstation wel? Nou ja, ik weet er gewoon net helemaal bij van die mannen. Dat jouwt niet, ja, Charlie en meer eigenlijk net. Wat grappig! Hoe bedenkt ze grappig? Ik vind dat nooit. Geen idee, het komt gewoon. Shit. Rond door de krekker. Oh god, bewaar je me de pin uit.